Nou, op een gegeven moment kom je rondom, pak een beet, 14e, 15e jaar, kom je erachter dat je het mooi en spannend vindt om vorm te geven door middel van materiaal, het zij op een velletje papier of wat dan ook. Ja, het werkte als een soort ding dat ik iedere dag wel wilde doen. En pak een beet tegen mijn 18e leeftijd aan ben ik op een gegeven moment aangenomen op de Academie van Beeldende Kunsten in Den Haag. Vanwege die liefhebberij. Ik ben daar gaandeweg die opleiding toch achter gekomen dat je door het maken van beelden toch ook symbolen maakt. Het kunnen zijn bestaande symbolen zijn, of het kan het feit zijn dat je eigen symbolen ontwikkelt die steeds zich weer herhalen in het werk wat je door de jaren heen maakt. En zodoende blijf je eigenlijk aan de gang. En op een gegeven moment, als je dan in zo'n ontwikkeling zit, na 10 jaar ga je dingen van jezelf weer opnieuw herkennen. Dan krijg je dingen die je eerder gemaakt hebt weer een andere betekenis. Maar dan anders ontwikkeld omdat je zelf volwassener bent geworden. Ik zou zeggen, waarom maak je niet gewoon eerst een bouwtekening, maar vind je juist zo fijn om lekker vrij te kunnen timmeren? En dan gaat het in ieder geval komen. Het is tot stand gekomen door een opdracht die ik jaren geleden heb gekregen, die ouder is nog steeds loopt, van de gemeente al hier, om 50 gezichten af te gieten, dus afgietsels van echte levende mensen, die ook verouderen, volwassen worden, doodgaan, et cetera, alles wat menselijk is. Zodoende krijg je heel erg een moment in de tijd. Dat is het gedeelte geschiedenis. Dus de hele persoonlijke geschiedenis van de mensen zelf. En dat vind je ook bijvoorbeeld in oude woonhuizen, oude gordijnen. In ieder geval alles waarmee omheen geleefd is. Daar haal ik vaak mijn materialen uit, omdat die dan al betekenis hebben. Dan wel de betekenis van tijd die ik net aanhaalde. De zintuigen is eigenlijk datgene waarmee je het beeld wat ik maak of de plekken waar ik geweest ben, die zwanger zijn van die geschiedenis. Dat neem je het mee waar, dus eigenlijk het instrument van de waarneming en daarna van de interpretatie van die geschiedenis. En in die verhouding gebruik ik ze. In eerste instantie moet dit gewoon een stevige constructie worden. Ik weet dat dit onderstel, dat is stevig en dat loopt mooi ritmisch. In diezelfde vorm wil ik die tweede binnenring wil ik erin zetten. Op dezelfde ritmische formaat. Want die latjes zijn allemaal, nou, bij benadering, dezelfde dikte. Ze zijn allemaal door dezelfde zaagmachine heen gehaald. Dat is mijn eenheid in mijn vorm. Dat is mijn hulpmiddel. Eventjes. En als ik dit consequent zo doorvoer, de lengte van deze lat, dan heb ik en een
een sterke constructie en een logische vorm. Zo kan het beeld uitdijen en uitgroeien. Maar het is even een gevecht van wat is een goede vorm voor dit beeld en wat is een stevige constructie. Ik hoop dat het op een gegeven moment een stukje nalatenschap is. Waar ik het voor doe is in eerste instantie, omdat ik dit echt het meest toffe, leuke, te gekke vind om te doen. Ik word daar gelukkig van. Als je er dan verder over nadenkt, is het goed voor de economie? Nee, levert het mij heel veel geld op. Ook niet. Maar ik denk wel, over het algemeen gezien, dat als, als je naar maatschappij of een land beschaafd is, dan heeft het ook kunst nodig. Ik denk ook bijvoorbeeld het eerste monument is mijns inziens het graf geweest. Ik denk dat het eerste monument wat mensen bouwden, dat het een graf is geweest. Dat weet ik niet, denk ik zomaar. En dan zou je erover na kunnen denken, waarom hebben mensen behoefte om hun doden in een graf te stoppen? Ze hebben dan misschien dan toch daadwerkelijk behoefte aan een monument of een aandenken aan de persoon die ze gekend hebben. Want er staat niet langs de weg een of andere container met daarop het opschrift van dump hier uw stoffelijk overschot. Dus ik denk dat aan de ene kant dat ik het wel voor mezelf doe, maar over dat soort dingen denk ik wel na. En ik denk dat wat ik nu kan verzinnen wel voldoende de lading dekt van waar ik mee bezig ben. En waar ik het voor doe. Hetzelfde geklungel heb je met schilderen ook trouwens. Ja goed, dat gebeurt allemaal op een stuk meer, hè? En daar blijft het dan bij. Ik bewonder de mensen die beelden maken door middel van materialen die heel dichtbij ze staan, die op zo'n manier die materialen vormgeven, zodat er een betekenis ontstaat die voor veel mensen begrijpbaar is. Een helder beeld met dingen van hen persoonlijk, die het uit het persoonlijke haalt, maar mede deelbaar maakt voor anderen door middel van beeld. Dat is kunst. Dat vind ik het maken van een goed beeld, het zij driedimensionaal, tweedimensionaal.